extra. Allemaal van harte welkom vandaag ook in deze dienst en ook de mensen online op het internet. Vandaag ga ik het hebben over boosheid. En dan zal je zeggen, hoe kom je daar nou op dat je het wil hebben over boosheid? Nou, dat is eigenlijk heel makkelijk de vraag. Ik was eigenlijk een beetje boos op mezelf. En wat gebeurt er als je boos op jezelf wordt? Dan krijg je allemaal last van allemaal spieren en gewrichten in je leven. Tenminste, ik kreeg het wel. En ik vroeg aan de Heer, ik zei, Heer, hoe kan het dat ik al zo lang, een maand heb ik al last van mijn pezen, van mijn spieren. Hoe kan dat? En toen gaf de Heer, die gaf mij een openbaring. De Heer zei tegen mij, Hans, je bent boos. En dat was echt even een beetje een binnenkomen voor mij. Van, hé, waarom ben ik dan boos? Want als God spreekt dat je boos bent, God liegt niet. Je kan proberen dingen voor jezelf te gaan verbloemen. Maar God die zal het niet doen. Die is gewoon indirect. Wel in liefde, maar wel indirect. Dat vind ik zo mooi. Dus ik denk van nou, ik ga het eens een keer hebben over boosheid te verwerken. De prediker die spreekt erover. Heb een lange adem, beheers rusteloosheid. Want rusteloosheid is eerst in het hart van de dwazen. Dus dan weet je op dat moment dat als er dus rusteloosheid in jou is. Nou, misschien heb je dat wel. S'avonds, s'nachts, dat je in bed ligt. Misschien aan het piekeren. Misschien heb je dat wel. Ik heb het tenminste wel gehad. Ja. Ga maar verder. Volgende. Elke boosheid, ongeacht de oorzaak, heeft dezelfde effect op ons leven. En dat mag je weten. Het heeft een bepaalde effect in ons leven. Het maakt ons dus onrustig. Het veroorzaakt spanningen. Het opkroppen van boosheid, wie kan dat? Ben ik de enige? Of zijn jullie het ook? Ik wel. Als kind zijnde vroeger heb ik heel veel meegemaakt. Ik ga er inhoudelijk niet op in. Maar ik heb heel veel meegemaakt. Dus ik kropte heel veel boosheid van mijzelf kropte ik op. Met het resultaat dat iemand tegen mij zei van Hans, luister... Jij zal een goede zijn voor de mariniers. Want je hebt totaal geen enkel gevoel. En ik moet er nu nog mee uitkijken dat ik mijn gevoel niet uitschakel. En dat ik het toe mag laten in mijn leven. Dus aan de ene kant mag je kijken van hoe ga ik met boosheid om in mijn dagelijks leven. Amen. En boosheid kan zelfs gevaarlijk zijn. Voor onze gezondheid. Weet je dat? Daar heb ik over nagedacht. Omdat ik ook last van mijn gespezen kreeg. En van mijn lichaam. Had ik zoiets van, ja, hey, het is gevaarlijk. Het maakt ons vaak onrustig. Het veroorzaakt spanningen. Veroorzaakt ruzie en bitterheid. Nou, stel je voor, je bent een beetje geprikkeld. Je hebt haast. Je herkent het misschien wel. Of hebben jullie nooit geruzie met jezelf of met een ander? Ik wel. En dan geeft het je stress. En bitterheid. Eén van de dingen, oh dat is heerlijk. Gewoon even lekker door die baat in. Hè? Oh wel, lekker. Dat ontstrest. Dat ontstrest. Zeg, je komt een goed schatje. Dus dat mag je ook wel eens een keer doen, hè, bij je partner. Gewoon eens even je partner even heerlijk door zijn haar heen, of zijn baard kriebelen, of over het gezicht. Dat ontstrest. Want we hebben vandaag aan de dag, hebben we zoveel te maken in ons leven met allerlei vormen van stress. En met bitterheid. Je worstelt zelf met vreselijke boosheid. Worstelde ik zelf mee totdat God mij liet zien van wat ik eraan zou kunnen doen. En ik denk, dat is een overwinning. Als God jou geopenbaart van, hé, luister Hans, je hebt boosheid, je hebt stress. Maar wat kun je daaraan doen?
Nou, één ding heb ik geleerd. Breng alles bij Jezus. Breng alles bij Hem. En dat is ook heel belangrijk. Want doen we dat niet, dan gaat het gewoon niet lopen. Weet je dat? Ja. Er is een Bijbeltekst. En die wou ik eigenlijk jullie laten horen en zien. Maar ik zit even te kijken als ik hem erbij kan krijgen. Ja, ik heb hem. Ja. En dat staat in Efezen, staat dat, 4 vers 26 tot en met 27. Als je boos wordt, zondig dan niet. Wauw, dat is moeilijk. Als ik boos word, wow, dan ga ik meestal dan een behoorlijke kapaan maken. Laat me het zo maar verwoorden. Dan ga ik een beetje schelden. Ja, tenminste, ik heb het wel. Ja, als het geluid best wel niet goed staat. Het staat nu een beetje te hard, dus ik ga er iets aan doen. Dan kan ik ook boos van worden, weet je dat? We hebben allemaal vormen van dat we dus boos kunnen zijn in ons dagelijks leven. Maar het niet zondigen, dat is vaak weer een heel groot ding is dat. En wat is eigenlijk zondigen? Ik denk, we gaan dan op dat moment hele rare woorden naar elkaar toe uitspreken. En dat herken je wel misschien hè, in relaties. Waarom gaan zoveel relaties vandaag een dag kapot? Omdat ze woorden uitspraken, niet van leven, maar ze spraken woorden uit van dood. Eigenlijk dood over hun eigen leven. Vreemd hè, als je dat zo ziet. Want wat gebeurt er dan? Dat zegt de persoon, laat de zon niet ondergaan over uw boosheid. Geef de duivel geen kans. Nou, hoe vaak ben je naar bed gegaan dat je boos was? Ik wel. En ik denk wel 100 keer. 100 keer ben ik wel zeker naar bed gegaan en dat ik enorm boos was. He, en dan ging de zon die ging onder. He, en ik ga dan slapen met een enorme boosheid in mijn hart. He, dus eigenlijk moeten we ervoor zorgen, voordat de zon ondergaat, dat we dus die dingen uit gaan spreken naar die anderen. Dus moeten we soms even die mensen opbellen. Van weet je, luister. He, van sorry dat ik dit heb gedaan. Weet je, dat is niet makkelijk hoor, om het uit te spreken. Maar het is wel belangrijk om elkaar te vergeven. Zodat ook Jezus heeft jou vergeven. Want weet je, anders krijg je bitterheid. Krijg je een bittere wortel in je leven. De woorden doen maar de volgende. He, het opkroppen van boosheid veroorzaakt ziektes. He, dus als je daarnaar kijkt, bijvoorbeeld, wat de effecten zijn op boosheid in jouw leven. Nou, Gabriel. Ik had een vraag aan jou, want jij bent nogal een beetje ook een onderzoeker. Boosheid, hoe wordt dat vertaald in het Engels? Ik lees hier dat het venijn of gift, een giftige geest, dat het jezelf kan vergiftigen eigenlijk. Dus je vergiftigt jezelf? Ja. Oké, dus eigenlijk zeg je tegen jezelf, je kan net zo goed arsenicum, of is dat, arsenicum, dat is ook een soort vergif toch, Gabriel? Ja, als mensen heel snel dood willen, dan moet je arsenicum nemen, dan ben je binnen een paar seconden ben je er niet meer. Eigenlijk is dat ook een soort vergif. Dus als je boosheid toelaat in je leven, wat gebeurt er dan? Ja, dan begin je jezelf eigenlijk te vergiftigen. Je begint, of een ander. Je begint jezelf eigenlijk te begiftigen. Dus eigenlijk zeg je tegen jezelf van ik heb geen zin meer in leven. En dat heeft dus uiting op jouw gevoelens en op je lichaam. Kijk, je hebt een relatie met je lichaam. Een mens bestaat uit geest, ziel en lichaam. Amen. Dus wat gebeurt er? Je wordt boos. Dat gebeurt hier. Toch? In je bovenkamer.
Of gebeurt het alleen maar in de bovenkamer of gebeurt er nog ergens anders iets? In je hart. In je hart. Juist, klopt. Alle overleggingen komen voort vanuit je hart. Dus je hart kan ook denken. Wat gebeurt er dan, Dorothea, als het in dat hart gebeurt? Wat gebeurt er dan? Hartzeer? Ja. Bitterheid? Gebroken hart? Ja. Verslagene van hart? Dat zegt de Bijbel ook, hè? God die heeft een verslagene van hart, heeft hij lief. Kijk, we zijn allemaal, hebben wij te maken dat wij dus in een wereld leven, in een gebroken wereld. Dus we hebben te maken met imperfecte mensen. Dus stel je voor, je krijgt een aanrijding met iemand, dan gaat die persoon misschien wel heel hard schelden, vloeken en tieren naar jou. Maar vaak zijn daar dus de achterliggende gedachten. He, misschien heeft hij wel iets naars meegemaakt. Misschien heeft hij wel iemand verloren in zijn leven. Misschien is hij wel net dat hij bij een begrafenis wegkomt. Waardoor iemand reageert. Dus we hebben te maken met actie en reactie van mensen. En dat is eigenlijk ook naar jezelf toe. Je hebt ook een actie en een reactie naar jezelf. Geprojecteerd naar jezelf in je hersens. En dat gaat naar je hart. Dus wat gebeurt daar in dat hart? Daar gaan heel wat dingen gebeuren daar. De moderne wetenschap vandaag aan de dag en de psychologen die komen er ook achter dat vergeving een heel belangrijk iets is. Dus niet alleen die persoon om je heen te vergeven, hè, misschien je vader of je moeder of een familielid of iemand die je enorm pijn heeft gedaan, zoals wat ik meegemaakt heb in mijn leven. Om die alleen te vergeven, maar ook jezelf te vergeven. Dat is ook belangrijk. Amen. Ga maar naar de volgende. Ja. Wie is de veroorzaker van alle kwaad? Ja, de duivel die heeft je verleid, maar de mens heeft wel toegegeven. Ja, maar de duivel is dus de veroorzaker. Die dus van alle kwaad, het dus boosheid, angst, emoties, die zijn allemaal schadelijk voor onze geest en veroorzaken alle kwaad. Dus kwaad wordt kwaad. Begrijp je wat ik bedoel? Het kwade ligt op de loer om jou kwaad te maken. De duivel is er op gebaseerd om jou kwaad te maken. Vandaag helemaal in deze economie, wat er vandaag plaatsvindt, gaat het heel diep. He, de mensen die te maken hebben met crisis, minder te besteden. Minder te besteden. En daardoor gaat het dus op een gegeven moment economisch en hun leven niet meer goed. En dat is ook het gevolg van de boosheid. Die maak je dus kwaad. En dat gaat vrij diep, gaat dat kwaadheid. Ga maar naar de volgende PowerPoint toe, Deborah. Wat gebeurt er? Nou, je leest het, je spieren, je gewrichten. Heb je daar wel eens mee te maken? Een tijdje geleden liep ik de trap omhoog en in één keer wou mijn been wou niks meer. Geen kant meer op. En ik had in één keer een enorme, ja, dat die been niet meer wou. En ik werd zo boos in de geest en ik zei, duivel, rot op in Jezus naam. Want God heeft jou autoriteit gegeven om de duivel te bestraffen. En dat hij van jou moet wijken in Jezus' naam. Dat mag je weten. He, we mogen ons bewust zijn wat er eigenlijk gebeurt in ons zenuwstelsel. He, de bloedsomloop, bijvoorbeeld als we last hebben van onze spieren, gewrichten. He, de bloedsomloop vertraagt en natuurlijke evenwicht in het zenuwstelsel wordt aangetast. Het gaat heel diep.
Mijn vader, bijvoorbeeld, is maar 55 jaar geworden. 55, hij had het aan het hart. Hij kon de scheiding van mijn moeder kon hij niet verwerken. Hij was continu was hij boos in zijn emoties. Hoe ga je ermee om? Wat ga je ermee doen? Als je dat ziet, wat er allemaal gebeurt, hè, in jouw bloedspiegel, je hersenactiviteit. Hè, als je daar naar kijkt, wat daarin gebeurt. Kijk, als jij in tongen gaat spreken. Dan ontwikkelt zich daar een stof in wat genezing geeft. Dat weten heel weinig mensen, weten dat. Maar wie een tong spreekt, hij sticht zichzelf. En je geneest ook. En net als je kan bijvoorbeeld chocolade nemen. Nou hou ik wel van chocolade. Gisteren werd mij nog een chocolaatje afgeroofd. Maar dat geeft niet. Maar ik hou enorm van chocolade. Weet je waarom? Er zit een stofje in wat jou blij maakt. Maar mijn lichaam is er niet zo blij mee. Mijn lichaam die zegt van, hey Hans, ga andersom met jouw obesitas. Dus we moeten daarin zorgen dat ons lichaam komt in harmonie met het, ja, wat God wil. Kijk, God die wil dat het zijn kinderen wel gaat. Dat zegt hij. Ik wil dat het jou goed gaat. In alles. In alles. Hij wil dat jij, als je ook oud bent, dat je dan jong mag zijn in alles wat je doet. Dat je niet vergeetachtig wordt. Dat je geen kwaadjes krijgt. Dus ouderdom, zeggen ze, komt met gebreken. Dat is een wereldse uitspraak. De uitspraak van God is, ze zullen jong en fris zijn, ook in hun ouderdom. Halleluja. Dat is een heel ander iets, is dat. Kun je de volgende doen, Deborah? Ja. Ga op Gods manier met je boosheid om. Ga op Gods manier ermee om. Vraag de Heilige Geest in jouw leven om openbaring. Als je lichamelijk ziek bent, we hebben een geneesheer. Als je emotioneel problemen hebt, we hebben een bevrijder, we hebben een verlosser. Het is Jezus. Jezus die jouw leven totaal drastisch wil veranderen. Ik had emotioneel pijn, had ik heel veel. Dat sloeg door naar mijn lichaam. Op 35-jarige leeftijd kon ik niet meer lopen. Ik was een wrak. Ik ben een paar stokken. God heeft mijn leven veranderd, gelukkig wel. Ik had last van mijn hart. Ik heb het beleden. Heer, ik zeg sorry dat ik pijn heb toegelaten in mijn hart. Heer, bevrijd mij ervan. Verlos mij van de boze. En dan kun je zo naar hem klinken, want je denkt, ja, maar het is toch natuurlijk dat ik last van mijn hart heb. Ik ben toch oud geworden? Nee, fris en groen zullen ze zijn. Dus vraag de Heilige Geest in jouw leven om openbaringen. Vraag de Heilige Geest in alles wat je doet, van Heilige Geest, wat mag ik doen? En kijk, een tijd geleden kreeg ik een profetisch woord van Hans, je bent een duizendpoot. Je kan zoveel. Maar wat doe je? Wat doe je in je leven? Waar wil jij je tijd en je doel aan geven? En ik heb gezegd van Vader, ik wil me meer bezighouden met uw woord. Ik wil meer bezig zijn met uw woord als een medicijn, als met de wereld. Want God zijn zegen, die maakt rijk. En vroeger voegde niks aan toe. Je mag genieten. Dat is ook belangrijk, hè? Genieten. God die wil dat zelfs, dat je geniet. En dat je op dat moment zegt van Heer, ik wil mijn wandel in u, wil ik vol van uw geest zijn. Ik wil de vrucht van de Heilige Geest
wil ik op mijn leven zijn en ik wil degene wil ik vergeven. Zo belangrijk, hè? Daar wil ik ook eigenlijk mee stoppen. Zo, maar waar vergeving is, dat zal genezing zijn. Deborah, jaren geleden kwam ze in de kerk en toen zei ze op dat moment, oh, ik kan die persoon niet vergeven. Ik wil het wel, maar ik kan het niet. Ze weet je wat, Deborah, vergeef het dan, maar niet vanuit gevoel, maar vergeef het wel vanuit geloof. En dat was de eerste stap die Deborah deed, vergeven vanuit geloof. En toen langzamerhand kwam het gevoel er kwam erbij. En langzamerhand kon ze de persoon ook vergeven vanuit gevoel. En toen moest de borderlijn, die moest wijken in de naam van Jezus. Want hij had geen grond meer om op te staan. De duivel gaat kijken als hij rechtmatige grond heeft in jouw leven om jou te pakken. Maar heeft hij geen rechtmatige grond, dan moet hij jou loslaten. Dus wat ben jij? Ben jij de eigenaar van je eigen grond waarop je staat? Ben je de eigenaar van je eigen emoties en van je eigen lichaam? Of laat jij het intimideren door het rijk de duisternis? Ik heb geleerd, ik laat mij niet intimideren door het rijk de duisternis, maar ik laat mij vervullen met de geest van God, want die heeft een heel ander doel en een heel ander plan met mijn leven. En dan hoef je niet in woede en in angst te blijven, want dat is een vergif. En ik denk dat we lief voor elkaar moeten zijn en voor jezelf, om te zeggen van de liefde van God, die zal mijn hart en mijn gedachten vervullen in de naam van de Heer Jezus. Ja, Vader, ik dank u wel. Heer, ik dank u wel, Vader, dat ik u wil vragen om mij te vervullen met uw grootheid en met uw liefde en met uw trouw. Dat u mij helpt, Vader, dat ik elke vorm van boosheid los kan laten in de naam van Jezus. En Vader God, ik wil u gewoon vragen, op dit ogenblik wilt u de Heilige Geest over mij uitroepen, in de naam van Jezus, om mij te openbaren als ik een ziekte heb, waar het vandaan komt, Vader. Heer, wilt u mij dan helpen om dit bij u te brengen, u te beleiden. Heer, dan bent u rechtvaardig, getrouw en rechtvaardig, om ons de zonde te vergeven, maar ons ook te genezen. Vader, ik dank u wel in de naam van ons Heer Jezus. En ik spreek ook over jou uit in de naam van Jezus, ook over de personen op het internet. In de naam van Jezus. In de naam van Jezus. In de naam van Jezus zal je genezen. Zal je je leven geven in Jezus' naam. En zal je een nieuw leven ontvangen. En ik proclameer nu dat elke ziekte en elke boosheid en elke destroy wat in de naam van wat de duivel in je leven heeft gezaaid, in de naam van Jezus zal je bevrijd worden in Jezus' naam. Amen. Amen.